Goedemorgen. Goedemorgen. Ben je er klaar voor? Ja, ja. Mooi. Een beetje zenuwachtig of zenuwen? Een beetje gespannen. Ja, Hoe wat oors en oors. wel even een happening, De jongen. hele week al ondergang nou. Jullie gaan natuurlijk een hele bijzondere prestatie leveren vandaag. 235 kilometer fietsen. Vandaag één deelnemer, de heer Dolsma uit Franeker, die de tocht voor de 60ste keer gaat fietsen. Alvast gefeliciteerd. 5, 4, 3, 2, 1. En heel veel plezier, geniet. Ik weet zien dat tol weer. En ik ben in het water Vurgem. En dan een kilometer verder op een draaisprong van mensen in het Smerum, daar kwamen die Oudsteden fietsers langs. En dan draafde ik een jongen van zien dat tol, draafde ik naar die hoeken. En dan zei ik, daar wil ik later aan meedoen. Dat heb ik toen zo. En toen was ik 15, op een paar maanden naar 16. En toen is hard gekregen naar de Zwarte Unie gekocht. Op afbetaling, want we gingen net zo om. En ik ging naar het squawfiets, want ik ging van Vurgem naar Frensie op een Mullo. En op mijn squawfiets, maar daar kon ik die Oudsteden net op doen. Dus ik vroeg me uit, ik zei uit, zo ik die fiets van uit die Zwarte Unie en Pinksterman die broek op mij. Pinksters nooit, de middags om 3 uur, ik vind het nooit weer. Dus zei er, als de man heel voorzichtig bent met mijn zwarte fiets, met mijn Union fiets, dan moet je ook de Oudsteden fietsen. Maar hij zei, onder in je betekst, dan komt er heel Friesland, doordat die snijden klein aan. Op naar de koffie! Hoe gaat het onder de auto? Hoe best? Nee, ik ga net klein. Nee. Je weet wat het is? De oosten beeld gelijk. En ik had zagen in niet die, want toen hier die Oudstedenvereniging 100 jaar bestond en de woonde graag. Maar toen had ik me wel sterk geleid, maar toen is me goed afvallen, dat weet ik zondag. En ook met de zaadje bij komen. Dus die moest al incalculeren. Maar ik heb het poel best het nou daar. En hoe viel het nou deze 60ste keer? Ach, het is wat oor no. Je bent jezelf net no. De hele week al net trouwens. En hoe reageren de mensen om jou heen? Prachtig. Dat brengt moraal, hè? Ja, dat moet mij het rust slepen, maar ik red het voor je. Het komt wel goed. Maar als je even ziet hoe mij dan kan je dan het ophouden, dat is ook een beetje. Ik ga meer geweest in het dienst, toen kon ik niet vrij krijgen. Eén keer had ik het verpleegmeester bij Monte Klaus hier. Toen mochten we net nog. En ik zit bij mijn vrouw om tafel, op Pinksterman, die nou dat bij ongewoon heeft, koffietijd. Dat ging bijna nooit maar maken in het huwelijk. Ze zei, veel zit er wel gelukkig? Ik zei, nee. Nou, ze zei, jongen, dan mag je niet zenden, want dan mag je op een fiets stappen nou. En dan mag je nou die Oudsteden fietsen. Dan ben ik maar zien hoe die Frensie op een fiets stapt. En dan heb ik hem alleen nog fietst. Hé, hey, jongen. Geweest? Best, en medaille. Ja, waar is die Wifke? Dit wordt in Lesgebier. Ik ga naar je onderzetter van die maken. Oh, schitterend, maar je even zien. Die onderzetter die kun je net broeken zuiver. Van nou een 82 en er zit nog in een koord. Maar dat nou op een film, jongens. Bier drinken onder de spot. Nou, proost! Zou je dit nou wel doen? Ja. Maar dan erop blijven. Dan weer een keer een Belg die fietste hier jongens. En die zei maar een glaasje bier drinken. En die stapt au. Hij zegt, jongetje, dat gaat je straks in de benen zitten. Ik zei, meneer, maar dat zit mijn lichaam anders in elkaar. Voor te bewegen is het bij mij alweer uit. Zo, zijn tochter die er een bal van tradities. Dan waarom ze dat nog verbreken? Ik neem hier een pilsje en dan is dat genoeg. En die finish die hel je al wel? Oh, sure. Als ik net 80% wist dat ik er helemaal naar de boom kan doen, dan ben ik ook in het doen.